De catastrofale aardbeving in Turkije en Syrië laat nog maar eens zien hoe belangrijk samenwerking is in een crisissituatie. Goede communicatie is daarbij van levensbelang. Aan Tilburg University wordt onderzoek gedaan naar het verbeteren van de communicatie tijdens een crisis. Voor Kenny Meesters, expert op dat gebied, is het essentieel om dat onderzoek ook te vertalen naar de praktijk. En daarvoor heeft hij een serious game ontwikkeld, waarbij cursisten zelf aan de slag gaan als hulpverleners in een fictieve ramp. Het team van Joanne is ook op zoek naar John. Wij zijn nu bezig met het redden van het eerste slachtoffer. Ons eerste slachtoffer ligt op de 12e verdieping van het Koopmansgebouw. We weten niet precies hoe die eraan toe is, maar dat hij gewond is, dat weten we. Dus we zijn, een van ons is met de scanner daarheen gerend, met de EHBO-koffer en we horen zo wat de status daarvan is. Ze hebben gescand. En weet je wat er gebeurd is? Nou, de simulatie is dat er iets gebeurd is rondom het spoor, waarbij er explosies zijn geweest, er is brand geweest, er is veel rook. Dit is een spel, een simulatie dat we hebben ontwikkeld, ook in samenwerking met andere onderzoekers uit het verleden, om mensen kennis te laten maken met hoe het eraan toe gaat in een crisissituatie. Dus... Ja, want we zien geen slachtoffers, hè? Nee, de slachtoffers maken we fictief, want het gaat echt om het samenwerken en coördineren. En we hebben eigenlijk gemerkt dat het ook niet nodig is. Zelfs als mensen op papiertjes jagen, je ziet het hier, dan nog kunnen mensen helemaal opgaan in het spel en de druk ervaren, zonder dat we nou met poppen of met rolspelers moeten gaan werken. We hebben Tim gered. Tim lag op de 12e. Hij had een first aid kit en een verdovingsmiddel nodig, maar hij is helemaal oké nu. Nou, het is niet helemaal oké, we brengen hem nu. Oh ja, hij gaat nu naar het ziekenhuis en dan is hij helemaal oké. Je kan de target die bij Vandaag ben ik logistiek manager van de items die worden verdeeld. En ik heb het scenario ontwikkeld wat de deelnemers vandaag uitvoeren. Is dat moeilijk? Ja, je moet wel even wat tijd nemen, je moet de locatie verkennen en uiteindelijk wil je ook de slachtoffers niet al te ver verplaatsen, maar ook nog leuk houden, zeg maar. Jij bent het ziekenhuis? Ja, dit is het ziekenhuis, ja. Het ziekenhuis is vol, alleen we hebben meer slachtoffers. We moeten naar een nieuw ziekenhuis. Ja, we doen dit spel omdat we hiermee op een interactieve manier mensen kunnen duidelijk maken hoe het eraan toe gaat in een crisis. Wat zijn de uitdagingen als we bij grootschalige incidenten met meerdere teams gaan reageren. Maar ook om mensen die vaardigheden te laten ontdekken en daarmee kennis te maken. Want dingen zoals samenwerken in een onbekende situatie, dat is ook een vaardigheid die je iedere dag kan gebruiken. En dat simuleren we in dit spel. 2, 1, time's up. Voelt het nog als een spel? Nou, niet echt als een spel, want uiteindelijk moesten we dus met alle teams samenwerken. En een spel is toch tegen anderen en uiteindelijk moesten we met elkaar alle mensen gaan redden. Oké, first reactions. How was it? Wat heb je ervan opgestoken vandaag? Ja, het is natuurlijk een hele leuke manier, een soort serious game, om mensen te redden in een fictieve situatie. Maar wat dus nu dus blijkt is dat samenwerking en vooral communicatie essentieel is om dit tot succes te brengen. Waarbij de teams niet apart werken, maar vooral samen. En dat is toch wel essentieel.